Hallo, ga abonneren bij Rotjes King August en Berend. Het is heel leuk. Ik heet Nicolaas. Ik ben Berend en dat is August. Rotjes King August en Berend. Hij is een hele goede video. En ik wil dat jullie bij onze Nicolaas en Ima alle likes geven, heel veel alsjeblieft, omdat wij voor grote YouTubers zijn wanneer we groot worden, alsjeblieft. Ik ken Berend, Aagd en Kees, wij willen en Leon, hij is een renner. Jullie weten hem niet? Oké, hij is een renner, een professional renner. Nee, hij is eigenlijk mijn vriend, hij is in groep 4. Hij rent, hij was eerste plaats, dus ik wil echt dat jullie wel subscriben, omdat wij hebben geen andere vriend, oké? Dat doe je. Nicolaas, Leon, Rutjes King, August en Berend.